De snuffelschuur in Driezem. Wat betekent dat? Wat is dat eigenlijk? We zullen eens even zien. Mooi vat! Maar niet! Volk. Mevrouw. Het is jouw plakje. Wat betekent het eigenlijk? Het is een snuffelschuur, nou, dat we naar de rommelmerken gaan en we kijken spul in. En dat wij leuk vinden, dat we zeggen, hey, dat is misschien wel wat verkoopbaar. Dus het is een hobby. Kan je ook iets inletten wat eigenlijk hier al heel lang steert of dierbaar voor je is? Misschien wil je hem iets net kwijt. Oeh, nou, dat is moeilijk. Ja, hier. Dan maar wat hok in. Even zien. De hazelmandje, dat we absoluut niet kwijt wil. We ben krijg binnenwest. Jouw vrouw had even een rondleiding doen. Jouw vrouw heet Klaske. Hoe heet die jou? Ik heet Klaas. Klaas en Klaske. Klaas. Zoen jou ik nog wat meer zien willen letten. Je boeken. Daar even een snuffelschuur daarin. Dit ben nog het Sparta. Ja, want klopt het dat jou krijgt terug binnen van een ritje? Ja, door de woorden heen. Nee. En bij de paardenspel langs. Bij het hingstuk wordt langs. Dan ik even zien hoe dat ervoor staat. En of we dan nog even verder rennen? Ja. Tot een mooi hout. Tot een minuutje, Casey. Ja, is het leeg, hè?